U kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Er staan ons twee prachtige zomerdagen te wachten. Maar de zomer in Nederland duurt nooit lang en dat is ditmaal niet anders. Maar laten we de pret niet meteen bederven. Eerst het weer van vandaag en de komende dagen. Met nog stapelwolken boven Nederland. Die stapelwolken zullen vanavond geleidelijk aan oplossen. En dan moeten we naar het westen kijken. En daar komen we toch wat sluierwolken tegen. En die sluierwolken zullen in de loop van de avond, vannacht en morgenochtend ons parten spelen. Voor de avond betekent het oplossende stapelwolken die dus geleidelijk aan plaats maken voor de sluierwolken hoger in de atmosfeer. Geen neerslag, temperatuur rond de graad of 17. Vannacht draait de wind naar het zuidwesten. We hebben die sluierwolken en die houden de temperatuurdaling toch wat tegen. Met minimumtemperaturen van 9 graden nog in het oosten, een graad of 12 in het westen van het land. Dan morgenochtend eerst die sluierwolken, maar van het westen uit breekt de zon weer vaker door en wordt het een mooie zomerdag. Temperaturen in het binnenland rond de 25 graden. In het noorden van het land is het wat minder warm. En vooral op de wadden. Daar hebben we te maken met zo'n 1 of 22 graden als maximum temperatuur. Het kwik gaat nog wat verder omhoog. Vrijdag wordt het in het binnenland 28 graden. En ook in het noorden is het zomers warm. Er is ruimte voor de zon het meest in het noordoosten van het land. Laat op de dag in het zuidwesten misschien een regen- of onweersbui. Zaterdag op meer plaatsen buien. Ook nog met kans op onweer. En ook zondag blijft het ver van droog. De zon krijgt minder ruimte en de temperaturen zien wel. Weer dalen. Zondag doen we het met een maximum van ongeveer 21 graden. De dagen die volgen laten ook een tamelijk magere temperatuur zien. Het begin van de eerste schoolvakantieweek voor Noord-Nederland is wisselvallig en aan de koele kant. Met wat geluk loopt later in de week de temperatuur weer wat op, maar we zien ook de onzekerheden daarin toenemen. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl